Mensen die het in de omkrieten van de Kalmerwaard waaien, hebben nu het over de uitbreidingsplan van Defensie daar. Het leger ziet een nieuwe locatie voor een oefenterrein om soldaten te leren om met zware explosieven te werken. En er is ook verlet van een plak om tijdelijk munitie op te slaan. Is het straks hier nog fijn wonen? Wat gebeurt er met hoeveel overlast krijgen we van het geluid? En wat krijgt bijvoorbeeld ook de recreatie daarmee te maken? Want je komt hier voor de rust en de ruimte, ga je hier op vakantie. Het is een stiltegebied. Dat predicaat moet straks verdwijnen. Het is een soort van oorlogsgebied gaat het lijken. De noodzaak blijft vanuit Defensie, dat begrijpen we. Maar of dit een geschikte plek is en of dit de juiste oplossing is, daar hebben we grote vraagtekens bij. Voor de omwoners is het op het stuit afwachten wanneer Defensie de milieueffectrapportage klaar had. Intussen had de werkgroep zo'n 40 leden. Er wordt door Defensie zocht naar zo'n 300 om 350 hectare groen. Als het over springstoffenterrein gaat, dan is het direct de gronden hier. Maar bijvoorbeeld ook de proefboerderij die hier op de achtergrond hun gronden heeft en hun gebouwen, die moet verdwijnen. En ook daar werken mensen. Er liggen proeven die al 15 jaar daar liggen. Die verplaats je niet zomaar. En je vindt niet zomaar geschikte grond voor een proefboerderij. En zeker niet proeven, die kun je niet vervangen. Dat soort dingen spelen. Mensen en ik ook persoonlijk ben bang dat of niet meer mag wonen of niet meer kunt wonen door het geluidsoverlast en de trilling. Het is weinig over duidelijk van welke gevolgen het heeft. Dat is op zandgrond, dit is op klei. Dat kan de trilling behoorlijk versnellen, zoals we kennen vanuit de NAM-problematiek. Dus dat zijn allemaal vragen die we nu gesteld hebben. De omwoners willen nou zo gauw als mogelijk praten met de provincie en met de gemeente Noord-Friesland.